Petitie is starten op petities.nl en die petitie die is tekende door 1061 mensen. Nou, ik vind het echt geweldig dat de mensen samen die mooie. Ja, ik vind het geweldig. En ben je weten voor. Een petitie met handtekens van meer dan 1000 sympathisanten werd van de man met de groot op het hiem hoe langer om PvdA Tweede Kamerlid Lut Jacobi. Zij had skien haar nocht van de werkwijze van de NVVA bij de groot en de ontigings dat hij zijn vee net goed verzwargt. De zaak is zo dat de kei weer opkomen moet, alle voorwaarden binnen. Het loopt hier keurig bij. Ik zou zeggen keuriger dan bij wie ik. En het begint nou een beetje op klieren te likken. De groot en alle eermerkwegen in Friesland maaien zo'n een paar maanden geen vee meer aan of afvieren van haar bedrijf. Een van hen, de familie Brongersma in Bolzert, had Ties die een peteer maar staatssecretaris Sharon Dijksma van Economische Zaken om de blokkade op te heffen. Het wetter stiet haar stadig aan onder lippen. Er worden alleen nog maar meer keln geboren en we beginnen gewoon rekenen op een bedrijf die de keln na 14 dagen naar de kalvermester doet. En dat kan nou net. En ja, er zit nou gewoon te volle keln in de square. En we hebben nog de komende 6 weken hebben we nog 20 keiten kelling. Ja, wat moeten we met al die keln? Wij vinden dat we een onterechte blokkade hebben. En Marius binnen nog 4 boeren die blokkeert binnen. Onterecht vinden we.